gaat Kirsten wat mooie foto's maken van het bad. Gaan wij een rondje lopen. Ik volg 10 minuten lang, hè. Dat is mega lang. Kijk wat de golven. Jij zei het gisteren al, hè. Weet je dat we niet doen? Nou, kan je winnen? Hallo mensen, hallo. Welkom bij weer een hele nieuwe video. Vlog, video. Ja. Ja, we doen het even met de GoPro, want onze andere camera heeft een klein technisch probleempje. Maar we zijn natuurlijk hier bij de Zuiderparks Les Ardennes. En we gaan lekker naar het zwembad vandaag. Ja. Even kijken, we nemen jullie mee. Dus mensen, alvast duimen omhoog. Duimpje omhoog, ook voor dit mooie terras natuurlijk. Ja, deze hier hè. Kijk eens, met de chillbar. En dan zien we jullie binnen weer terug. Geen wildwaterbaan, maar de rest wordt wel lekker fun. Tot zometeen. Ja. Nou mensen, we zijn binnen hè. Yes. Ja. We hebben de kleertjes gedaan. Oh, het speltje zit er ook nog af. Kijk, dit is het vogelslagbad. Ze hebben straks om 9 uur een activiteit, hoorde ik. Aqua Gym. Aquarobics. Aquarobics, nou we mochten meedoen, dus als je zin hebt mag je meedoen. Nee. Maar wij komen natuurlijk van de glijbaan. En dat is die daar. Hop, hierboven, daar is al helemaal. En Chris gaat wat mooie foto's maken. Wil je mijn camera of doe je het op jouw camera? Ja, wil je op mijn camera doen? Dan gaat Chris wat mooie foto's maken van het bad. Gaan wij een rondje lopen. Maar dat gaat goed, ik ga even langs de apenkoppen. Ga je mee, Chris? En dit is natuurlijk het. Naar het buitenbad, dat is de glijbaan. En als je hier mooi kijkt. Het ziet er best leuk uit met die ringen in die glijbaan, die kan ik mij niet herinneren. Ik weet nog wel dat het toen helemaal bruin was, als je daar hebt. Ja, maar hij heeft wel echt ringen erin zitten. Alles gaat speciaal voor ons aanhouden. Hoor je dat? Ja, de glijbaantje gaat aan. Ja. Ja, oké, dan mag wel een nieuw lakje op. Ja. Maar mag de pret dan niet druk. Kijk maar eens hier zo. Deze hier. Oh, deze zijn verdraaibaar. Ja, hallo. Kijk, nieuwe vriend gevonden. En dat is airwielruimte. Hier stonden die bubbelbanken vroeger. Chris, hier stonden die bubbelbanken. Er staat nou die glijbaan op. Kijk. Het hele bad start op nou. Die gaat dadelijk ook aan. Deze is al aan. De kolen starten, dus ze kunnen erin. Speciaal voor ons aangezet weer. Leuk toch? Gaan we dat doen, hè? Ja mensen, gaat water in. Want dit zijn wel mega golven. Kijk eens, Chris. Ga je mee het water in? Ja. Hij golft, hè? Ik hoorde net, hij golft. 10 minuten lang, hè? Dat is mega lang. Lang, ja. Ik ga het water in. Daarom kunnen we ook alle glijbaan af doen. Ja. Mensen, spelten zijn nog steeds te bestellen. Gaan doen.
Oké, mensen, we gaan even vatten en dan gaan we daarna verder met foto's. Oh, het is wel lekker warm. Maar we moeten naar die andere kant. En deze kant die doet het nog niet, dus we moeten even omlopen. Even omlopen. Doe mij dadelijk één keer de duo racer samen. Zittend daar. Want liggend vind ik hem zelf niet goed. Ja. En nu is het 9 uur omdat die activiteit er is. Dus we gaan nu beginnen. Kijk man. Kijk wat de golven. Jij zei het gisteren al, hè? Wauw. Dit zijn golven. En het speelattribuut erbij. Daarachter zijn ze gaan schoonmaken, dus die doen we later. Daarachter is het kindergedeelte, die doen we later. Ja. Daar staan ik druk bezig. Maar we zijn hier en dan doen we altijd een duik, weet je nog? Een duik? Ja. En de clip was kolenbaar. Heerlijk. Ik ga een duik nemen. Ga je ook een duik doen of niet? Nee, ik ga niet duiken. Oh. Oké, ik wel. Gaat ie. Ik ga eerst wat dieper. Gaat ie. Kom ik net onder de waterval weer boven. Oh mensen, kijk nou. Super. Oké, ik ga nog een keer. Wow. Kijk mensen, uitgang. Uitgang en een tijdje wil. Ik hoop dat ik blijf lopen. Dan gaan we het proberen. Weer een. En dan ga ik alleen de buitenklijf aan doen. Toch? Nee, dat is niet. Dat is wel een storing te zijn. Maar we gaan die daar. Hé, hey, parasoot. Die daar. Weet je dat we niet doen? Hier mag je dadelijk nog wel een paar foto's maken, Chris. Gaat je. Ja, het ziet er best wel gaaf uit, of helemaal van daarboven. Kijk, echt zo'n mooi overzichtje. Ja. Dat is natuurlijk het terras van het eetgelegenheid. Ja, nou, ik kan naar boven. Goed. Nou, dit is er, 4 en 2. Gemaakt door Van Egdon. In 2017, denk ik, ergens. Ja, dat staat er ook op. En hij zou dan iets van 67,8 meter lang zijn. Kom. Het is allemaal deze info. En dat is de baan, en van hieruit. Wauw! Ben je klaar man? Ja, ik ga ook zitten. Wat hè? Zitten. Ik ga ook zitten. Ja, sorry mensen, maar deze baan ga ik echt zitten doen. Want ik heb hem één keer gedaan.
En ik ga hem dadelijk nog wel op nummer 1 doen, maar ik ga schrikken. Dan moet dat wel voor jou? Ja, gewoon schrikken. Liggend niet, hè? Nee. Ik ga eerst hier zitten. Oh, we hebben groen licht. Oh, we hebben groen licht. Gaan we! Nou, kan je winnen? Helemaal haal je mij in. Ja, hij is leuk. Als je zit, is hij leuk. Als je zit, is hij leuk. Kijk. Oeja. Zullen we nog een keertje doen? Goed, ga je nog een keertje. Nu hebben we hem, dus nu gaan we hem ook doen, hè? Kijk, hier staat hij nog een keer erop. Hoppa, nog een keer. Chris gaat zelfs nog mee, zo leuk is hij. Wat? Dat je ook durft nog een keer. Oh ja, ik pak nou baan 1. Chris, hij kan ook gaan zitten. Ja, we kijken wel sneller is, hè? Ja, dat kan je wel vertellen. Ik ga winnen. Ga je nou weer inhalen? Ik ga hier erin, deze. En dan doen we daarna nog even het buitenbad. En kan jij een filmpje maken nou? Oké. Een filmpje? Foto's? Ja. Oh, doe je de badpost ook even? De badpost. Dat is ook gebeuren. Nou, hier nog een van Ekdom gemaakt. 85,3 meter denk ik. En ook bouwjaar 2017. Oké, okay. Dat wist ik eigenlijk niet dat het ook een nieuwe was. Het ziet er ook wel nieuw uit trouwens. Dit is wel mooi. Ziet er goed uit. Ja. Dat is bij andere parken geweest, dan zag het er slechter uit. Hè? Dit is prima. Ik ga direct door. Er is niemand voor mij. Het staat allemaal groot, maar kijk hoor. Mooi, mooi. Maar dit is wel oud, maar dat is nog nieuw. Kun je een beetje zien aan de ringen, hè? Nou, daar gaan we dan. Eerst met een testritje. Oeh, dat ziet er best gaaf uit. Heerlijk. Oké, okay, eerst de kenning. En we gaan pakken met een supersnelheid. Nou, zo gaat het niet vaak te veel in. Maar daar komt verandering in. Oeh. Ja, ja, ik kan er. Ja. Dat ging natuurlijk niet meer. Dat moet nog een keer. Dat vraagt hem nog een keer. Gaan we weer. Wat een snelle lift, hè? Hoppa! Oh. Oh, dat was echt een ervaring, want ik klapte gewoon terug. Heerlijk! Van hieruit kun je zo door naar het buitenbad. Kom hier achter naartoe. Oeh.
die glijbaan langer van deze kant. Wat een plaatje, hè. En het is, hier doen ze dan een beetje met de ballen overgooien hier. Oh ja, daar. Dit dus. Balletje erbij. Hoppa. Kijk. Voilà. Zo doe je dat. Er moet er wel iemand anders staan. Ah, misschien net een keer zo ver. Wie weet. Gaan we dadelijk even kijken. Pas dat doet. Oké. Okay. Even kijken. Dit is de achter natuurlijk ergens. Ik heb gekozen, maar ik ga nog even een duwtje doen. Ja. Hier, yes. Ik heb plek nu. Ah. De camera is toch verkeerd ingesteld. Dus ik hoop dat alle paarden. Ja, hij stond nog op slow-mo. Oh. Maar dat is op zich niet zo erg. Maar dan hebben we wel een andere beeldhouder. Maar ja, moet ik er maar mee doen. Ja. Dus ik ga nog even de. Een duo doen. Hoe ver ben jij met foto's? Hier nog een kindergedeelte. En het kindergedeelte. Ja. Oké, okay, dat komt er nog allemaal aan. En dit moeten wij ook nog even doen, hè? Ja. Gewoon versnelling. Dus ik ga nou nog even lekker de duo doen, want nou kan ik hem nog doen. En dan ga ik toch eens een keertje proberen voor jullie om te komen liggen. Ja. Dat is te doen. Ach, daar ben ik dan weer helemaal niet boven en ik ga hem dan gewoon nog een keer doen, mensen. Ik ga weer zitten. Zo. Daar zitten we. En ik ga liggen doen voor jullie. Oh, maar dat kan hier wat dikker. Oh. Oh. Met de voeten niet naar. Ah, dit ziet er niet uit, hoor. Oh. Ja, het kindergedeelte daar is bijna klaar. Die gaan we ook nog doen. Maar dan ga ik eerst maar deze doen. Kijk, dit is ook een glijbaan, hè. Little one, maar dit is er wel een. Oeh! Oh. We hebben daar ook een grote. Voor de grote kleur. Daar ga ik ook nog heen. Dit stukje heb ik nog niet op beeld laten zien. Het is het terras. Aquasec. De Aqua Café. Hier heb je nog stukjes. Hier heb je een bubbelbankje. Ja. Oké, okay. Daar is de stroomversnelling. Pak er zo. We gaan eerst even naar boven. Voor het café en de prijzen. Kijk, en dit is. Dit hier. Hij is er wel, het is een zwembad. En hieruit heb je ook een mooi plaatje. Is ook mooi. Kijk, prijsjes. Helemaal niet verkeerd. En dan loop je eigenlijk zo door. Hier mooi zitten, een mooi terras erbij. Het heel mooi uit. Ik zeg het. Helemaal niet verkeerd. Ik hoor de verhalen dat het onderhoud een beetje slecht is, maar het is magnifiek. Echt leuk. Ja. Hey. Volg me. Straks natuurlijk nog even de kleedkamer laten zien, want die hebben we niet gehad. Komt allemaal wel, hoor. Nou, dat die golven weer gestart zijn, zijn we natuurlijk weer een half uur verder. Maar we blijven interessant. Dit hier vind ik ook leuk. De badpost, hè. Dan gaan we hier nog omhoog. Dan hebben we eigenlijk alles een beetje gehad. Die glijbaan, dat was ik naar op zoek. En dan komt het zo in het volkspark uit. Dus dat gaan we nou doen. En dan hebben we nog kindergedeelte en nog de stroomversnelling.
En kijken of Chris buiten een balletje wil doen. Blijf mooi, hè. Chris, daar gaan we heen. Dit is weer het bubbelbad. Nou ga ik deze trap op. En dan komen we hier erin. Dan ga ik eigenlijk ook al in de stroom schuilen. Maar ja, als ik kolle, staat deze uit. Hop, hop. Kijk, die pakken we dus na het kolven. Deze bruisbad blijft wel aan. En dan gaan we nou deze doen. Joh, gaat die dan, hè? Ja, ik weet niet of die leuk is. Auw. Kijk, Chris, je wilt naar buiten gaan. Ja. Hé, dat is gevaarlijk. En het is weer een volgende. Kijk. Ik heb heel veel golven gezien hier, maar dit hier slaat een beetje alles. Dit is echt mega. Echt geweldig. Ik kan er niks anders van maken, maar dit is echt super. Ja. Ja, ik heb Chris zover gekregen hoor. Wil een balletje gooien? Jawel. Die we missen in Engeland, die zitten hier. Ja, al die Engelsen die hadden onze ballen gejat. Maar hier liggen ze. Dus we gaan even een balletje gooien. Een balletje gooien. Kijk of het lukt. Ja! Ik ga hier neerzetten. Jij bent daar goed, ik niet. Kijk mensen, het buitenterras. Kijk hoe mooi dat is. Chris zei al, foto maken dadelijk nog. Oh, dat is niet goed aan. Nee. Nee, mensen, als jij hem wel hebt gedaan. Ah, ja! Ik wou net zeggen, als je hem wel hebt gedaan, het is gelukt. Stuur ons even een filmpje. Ja, dan op die bal erin. Ja, stuur ons een filmpje. Nou, wij gaan terug. Zal ik even een foto maken met de GoPro vandaag? Dus misschien ook even leuk. Doe dat even. Eén duo nummertje nog te goed. Waar je liggen kan. Die had ik nog niet gedaan, dus die doe ik nog een keertje. Maar doen we natuurlijk een water. Er is waterbaan dubbel, maar die is er niet. Dus gaan we deze weg. Nou, ben ik weer. Nummer 2. Gaat ie. Liggen. Ja mensen, dit is afzien. Oh. Dat doen we allemaal voor jullie. Zo, doen we de stroomversnelling. En na die stroomversnelling gaan we alvast afsluiten. En dan krijgen jullie na het afsluiten de zonnegedeelte nog te zien. Want daar zijn ze nog bezig met kobben en schoonmaken, dus dan moeten we even overslaan. Het zonnegedeelte is bijna klaar. We doen het daar. Maar we gaan boven, we hebben een mooi puntje gevonden. Mag ik ook de camera zo weer meenemen, de foto? Dan kun je hele mooie foto's maken, weet je wat ik gedaan heb. Ja, dat is ook geweest. Dan gaan wij daar afsluiten, want we gaan eerst even nog de stroomversnelling. Hij gaat iets naar beneden, denk ik. Oh. Ja, een klein beetje maar. En misschien dat wij vanmiddag of vanavond nog een keertje gaan... nog een keertje gaan zwemmen. Vanmiddag of vanavond nog een keertje zwemmen? Ja. Het wordt toch warm.
mooi. Hier naar de Keizerstroomversnelling. Oh! Ga jij naar de paddenstier? Die stond net de hele tijd aan. Ja, en nou is het in één keer uit. Best leuk hoor. Kijk eens. Ik vond het onderhoud prima trouwens. Ja. Ik heb er even op gelet. Echt een best mooi. Het oud wat te schoon. Ja, het is schoon. Ze hebben het goed en best gedaan. Nou, gaan we eventjes naar boven toe. En dan hebben we een mooi puntje gezien om deze video af te sluiten. En dan krijgen jullie daarna nog het kindergedeelte. Vergeten we dit, hè? Het bruisbad. Ja, dit komt te relaxen. Ja. Ja, dan ga ik naar boven toe. Oh, het zonnetje komt er door. Zo, het wordt tijd om af te sluiten, want ik zie hier een mooi punt om af te sluiten. Kijk eens, dit is een mooi puntje. Nou, wat vond jij ervan? Het is een mooi zwembad, dus ja, goed bijgehouden allemaal. Sommige dingen zijn nog wat verouderd, maar het is schoon, het is goed. Het is niet kapot. Nee, dat was ook mijn mening. Ik vond het ook best goed te doen. Heel goed te doen, zelfs. Heel mooi pas. Ja, ik heb er een beetje op gelet natuurlijk op sommige punten, hoe het ook slecht is of niet slecht is, maar... Hier en daar vind je natuurlijk wel wat, maar het is best wel goed onderhouden dit keer. De leuke tegelvloer zit erin. Je kent hem natuurlijk wel, wat de hutte heeft ook even een beetje zo de tegel zit. En de haan en zo hebben ook dit tegel. Zo. Het is 2017, hè? Allemaal 2017. De eerste keer dat we hier waren, stond het op het Sunpark. Ja, het stond er daar zo in het midden zo. Ja, het loopt op het Sunpark. Het Sunpark heeft er nooit Sunpark in gezet. Ja. Jammer, hè? Ja. Maar ja, mensen, kijk eens. Het is prachtig wat. Ik ben blij dat we het mochten doen. Sunpark, let's go. Bedankt voor het... om dit mogelijk te maken. Ja, en Florian Kuhne. Ja. Bedankt. Die voor ons binnengelaten. Voor ons heeft binnengelaten en alles heeft mooi aangezet. Ja. Hij heeft de boel opgestart. Terwijl het bad nog schoongemaakt werd. Ja. De man was er nog bezig met opgedaan. Het zag ook wel raar uit, ja. Ja, ik wil jullie ook wel bedanken voor het kijken naar deze best wel leuke vlog. Ik vond het best leuk. Het heeft geen wild waterbaan hier, dat is een beetje gemist voor sommigen. Maar ja, daarom hebben jullie nou wel extra de duo race. En ik heb moeten afzien hoor, de duo race. Ik heb echt moeten afzien, want ik vocht ze tegen alle kanten af. Toen ik ging liggen. De rechterkant of de linkerkant van ja, ik ging echt allebei de kanten. Als je gaat liggen, dan vocht je bam, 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 bam. Maar het is weer Jerk, het is leuk. We hebben het ervoor over. Dus ik zou weer een paar blauwe plekken opleveren. Maar goed, mag ik het niet drukken. Zeer bedankt voor het kijken en tot de volgende video. En wacht nog even voor het kindergedeelte. Hè? Ja, komt er nog uit. Ja, dus nogmaals. Bedankt voor het kijken en op abonneren, liken, delen. Ik heb kijken bij de goed opstaan. Zo, abonneren, liken, delen en tot de volgende video. Avontuur in Frankrijk komen nog. Dus ik hoop niet dat ik te blauw ben dat ik daar niks kan doen. Nee, dat is allemaal goed hoor. Dag mensen. En dan kwam geloof het kindergedeelte. Dit was goed met de sauna. Ah, dat is wel mooi gelukt hè? Ja. Hier, toiletten erbij. Toiletgroep. De volgende week kan er gewoon erin lopen. Geen kinderen. Geen kinderen! Ja, mensen, als er kinderen zijn, dan kan ik dit niet doen, hè. Oh, hier is ook nog wat. Dat wist ik helemaal niet. Kijk hier dan. Chris. Balletjes. Hehehehe
Hier ook nog. Dit vind ik toch maar leuk gemaakt, mensen. Alle kleine kindjes, kijk dan. Heerlijk. Hier, slurf. Olifant. Superleuk. Wauw. Ja, ik vind het leuk. Ik vind het leuk. En dan gaan we nog even de kat erover doen, hè, zo. Dan gaan we de omkleedruimte. Dat is eigenlijk. Prachtig. Zo, dan even snel de douches erbij. Prachtig, temperaturen niet ingevuld. Wel het nieuwe logo daarboven. Lege douche trouwens als je komt. Ja, kijk, we gaan hier naar boven. Het is wel een beetje... ja, het zijn nieuwe lockers. Een nieuwe omkleedruimte. Maar... het is er met een sleuteltje. Nee, dat was paars. Dat is wel mooi. Toch? Ja. We gaan naar die andere kant op lopen. Ja. Ja. Kijk, hier nog meer lockers. Kijk, nou kun je hier rustig filmen, want anders is er toch niemand hier. Ja. Nou, even snel om. Ja. Even afdrogen en dan gaan we. T-shirtje aan. En klaar. Gaan we naar buiten. Mensen, nogmaals bedankt voor het kijken. En tot de volgende video. Doei. Dag mensen. Nou, we zijn weer omgekleed. En dan zie ik dat de accu bijna leeg is. Dan zijn we weer genoeg gedaan. En dit is natuurlijk de rest nog. Wat nog niet op beeld was. Oh, mensen kijken hier kunnen verwisselen voor je eurotjes. In de lokkertjes. Ga jij maar kijken of die werkt. De andere kant op, denk ik. Ja, die doet het. Hoppa. Op naar de supermarkt. Broodjes halen. Dit is een koekje. Dit is direct. Hier, echte Center Park massagestoelen, zie je dat? Dat zie ik nog eigenlijk pas, dat daar wel het nieuwe logo op zit. Ja.